Ik hoor hier niet, ik hoor een volwassen man te zijn met verantwoordelijkheden. Camdown op 259 meter. Roepie. 92.2. Waarin het u zich bezig wilt, de Nederlandse radio. 704 is het vandaag. The sound of radio. Er is een politieke lobby geweest die vele jaren, mede onder druk van de publieke omroep, gewoon de Nederlandse luisteraars heeft bedrogen. Nederlanders zijn uit de historie gewend om een radio of autoradio vastgeroest te laten op één zender. En daar willen ze het dan mee doen. Als er meer radiostations, meer initiatieven ontplooid worden, denk ik dat je inderdaad gewoon in Nederland misschien wel 60 of 70 radiostations kunt ontvangen. Er is een liedje van de Buggles, dat heet Video Killed the Radio Stars. Nou, dat zou je op dit moment heel mooi kunnen draaien, want dat is wel een beetje zo. Je had het natuurlijk al lang gemerkt. Sinds 1 januari hebben de commerciële radiostations nieuwe FM-frequenties gekregen. Dat betekent dat Veronica FM, Radio 10 Gold, Sky Radio, Radio Noordzee Nationaal en Radio 538 gewoon via je antenne te ontvangen zijn. Je vraagt je af wat ons te wachten staat op radiogebied. Komen er nieuwe technieken? Komen er 40 stations bij? En wordt de radio compleet weggeconcurreerd door de televisie? Kortom, deze aflevering van The Sound of Radio gaat over de toekomst. Ik denk dat over 5 jaar dat het niet wezenlijk anders is. Wel dat er een nieuwe verdeling van zenders inmiddels is geweest, dus waardoor iedereen een wat evenredig op elkaar afgestemd bereik zal hebben. De technologie wordt steeds beter, de mensen worden steeds beter. Het begint nu een beetje een radiocultuur in Nederland te komen. Veel meer zenders, want er komen nog veel meer mogelijkheden natuurlijk. Internet gaat sowieso een grote rol spelen. Er zal technisch heel veel veranderen. Ik denk dat er meer radiostations ontvangen kunnen worden. Als je zin hebt in de hele dag zwijmelmuziek van Barbra Streisand en de Carpenters, dan is er zo'n station. Als je de hele dag zin hebt in zwijmelmuziek van de Eagles en noem maar wat, de wat betere zwijmelmuziek, dan is zo'n station er ook. Maar alles staat of valt natuurlijk bij het beschikbaar hebben van distributiemethoden. Maar dan hangt het er ook nog vanaf of de overheid dat blijvend zich mee wil bemoeien. Dan wil ze anderen nou eindelijk eens een keer terugtrekken. Ze trekken zich uit vele dingen terug, maar altijd aan de verkeerde dingen, zeg ik dan altijd maar. Dit amateuristische gedreutel met die zenders, dat moet nou eens een keertje uit zijn. Leer nou toch eens af dat paternalistische gelul van de Nozema, ook vanuit Den Haag. Laat het nou toch los, dat kunnen we wel runnen en we zorgen er wel voor dat het bij de grenzen afgelopen is. Het principe is eenvoudig. Wat je uitzendt als station gaat via een zender door de lucht, via je antenne, je radio in. Het klinkt simpel, maar met al die zenders en al die stations is het wel een beetje een zootje geworden in de Nederlandse ether. Ja, nou, maar het is natuurlijk toch een beetje te zot voor woorden dat het merendeel van de commerciële radiostations is hier in die Randstad te beluisteren. En hier heb je dan een stukje Radio Noordzee. Hier in dit hele gebied wel Sky en Noordzee, maar weer ook weer half Radio 10 en zoals je ziet ook niet helemaal 538. Veronica al helemaal niet. En in Limburg, ja, hier in Maastricht heeft Veronica één klein prutje. Ja, en wij dan weer daar. En als ik hier woonde, dan... ja, misschien zouden die mensen die hier wonen gewoon de Staten Nederlanden voor de rechter moeten dagen. En moeten zeggen van ik vind dat niet terecht, ik wil het ook te kunnen ontvangen. De frequenties zijn al heel oneerlijk verdeeld. Als je kijkt naar de verdeling met name tussen publieke omroep en commerciële omroep. Commerciële omroep bestaat nog niet zo lang in Nederland. Publieke omroep natuurlijk al heel lang. En dat betekent dat je een gevestigde orde hebt van landelijke publieke omroepen, radio 1 tot en met 5. Van 13 regionale omroepen en een hele hoop lokale omroepjes die ook allemaal recht hebben volgens de wet op frequenties, etherfrequenties, zowel als kabelfrequenties. En als je dan gaat kijken bijvoorbeeld wat Radio 1 aan FM-zenders heeft, dan kom je bij de zogenaamde de zwart-bierviltjes theorie. Dat is dus, ik zal het even proberen een beetje grafisch aan te geven hoe debiel dat in elkaar zit, het FMH-net van Radio 1. Die hebben dus een zender hier in Haarlem, die pakt dit gebied. Dan hebben ze een zender in Wieringermeer, die pakt dit gebied, dus die pakt de helft over. Dan hebben ze er eentje in... Dat resulteert in een verhouding, als je alle frequenties bij elkaar optelt met de daarbij behorende vermogens, dat zelfs na de laatste herverdeling het nog altijd zo is dat meer dan 90% van de frequenties in handen zijn van de publieke omroep en minder dan 10% gebruikt wordt door
voor commercieel gebruik. Hier nu, die pakt het midden. Eentje in Rotterdam, die pakt dit gedeelte. Heb je er eentje in Zeeland, hup, 100 kilowatt, jongens, doe niet minder, die staat hier te douwen. Maar die is overigens hier in Zeeuws-Vlaanderen niet te horen hoor. Omdat ze even geen rekening houden met Belgische collega's die daar zitten. In Loon op Zand staat er eentje. Hup, dat is natuurlijk heel oneerlijk. Zeker als je kijkt naar de machtsverhoudingen in marktaandelen, in luisteraars. De laatste cijfers van dit moment is het dat de publieke landen, waar het gaat over de landelijke omroepen, die kun je best vergelijken met de landelijke commerciële. Nog zo'n 30% van de luisteraars hebben en de commerciële zo'n 50%. Arnhem 50 kilowatt, Markelo 100 kilowatt, Smilde 100 kilowatt. Waar hebben we het over? Je kan als je hier ergens in Utrecht staat, kan je op één plek denk ik, nou, lachend 5 keer naar Radio 1 luisteren. Zoveel stations betekent zoveel zenders en dus ook zoveel frequenties op de FM-band. En dat is dringen geblazen. En dus is het zaak al die frequenties eerlijk te verdelen. Toch? Ik vind het ongelooflijk dat er telkens maar weer etherfrequenties blijken te bestaan waar nog nooit iemand van had gehoord. Terwijl jarenlang geroepen is dat het totaal onmogelijk was om er ooit nog een station bij te zetten. Toen Veronica in 1974 uit de lucht moest verdwijnen, was geen FM-frequentie waarop Veronica kon uitzenden. Nou, inmiddels zijn er zo'n 15 stations op FM bijgekomen. Dus laten we heel eerlijk zijn. Er is een politieke lobby geweest die verre jaren, mede onder druk van de publieke omroep, gewoon de Nederlandse luisteraars heeft bedrogen. Het gekke met het vinden van frequenties is dat hoe creatiever je bent, hoe meer frequenties je kan vinden. Als je in New York komt, dan kan je daar 40 radiostations op de FM ontvangen. En ik ben ervan overtuigd dat als de technici een beetje creatief in Nederland zijn, dat ze nog zeker 2 keer zoveel ruimte vinden als er nu benut wordt. En dat betekent dus ook dat er 2 keer zoveel stations zijn dan. De overheid is inmiddels bezig met een onderzoek naar een efficiënter gebruik van de FM-frequenties. Aan de hand daarvan wordt omstreeks het jaar 2000 de hele FM-band opnieuw ingedeeld. Als er straks meer stations blijken te zijn dan beschikbare frequenties, wil Den Haag ze gaan veilen. De commerciële stations zijn hier unaniem op tegen. Ik weet wel dat alle radiomannen van het commerciële deel, dat die tegen die veiling zijn, want niemand ziet daar enig heil in. Het zou wel bijvoorbeeld een aanbesteding kunnen zijn, dat je volgens bepaalde criteria dat je in kunt schrijven en dat je dan eigenlijk meer een soort schoonheidswedstrijd zou krijgen dan gewoon bluntweg tegen het hoogste bod. Ja, je hebt natuurlijk toch wel te maken met een onwillige overheid. Omdat nou eenmaal de publieke omroep een aantal wettelijk vastgelegde voorkeursbehandelingen heeft, of je het daar nou mee eens bent of niet. Nou, we hebben in mei verkiezingen en dat worden volgens mij de omroepverkiezingen. Want dan kan iedereen duidelijk maken wat hij wil. Of Hilversum dan gewoon op moet zouten met het spulletje en terug in de mand moet. Of dat het blijft zoals het is. Nou, dat lijkt mij niet zo goed. In Amerika is het de normaalste zaak van de wereld. Een goed gevulde FM-band. In Nederland komt het er ook aan. Amerikaanse toestanden op de radio. Nou, in Nederland hebben de wijze mannen een beetje vaag fantasiebeeld gekregen dat Amerika gekopieerd kan worden. Dat is wel logisch, ja. Als er 100 stations in 1 stad zitten, waarom kan je er dan niet zeker 50 in heel Nederland hebben? Logisch. Nederland is een ander land. In Amerika is het altijd zo geweest. Nederlanders, merk je, die zijn nu opgegroeid met de radiostations die heel veel muzieksoorten draaien. Dat merk je nu ook, dat bijvoorbeeld je kan hier een dansplaat draaien en dan een beetje een lichte rockplaat achter elkaar. Dat clasht niet met elkaar, terwijl het in Amerika absoluut niet kan. Nederlanders willen op elke zender volledig bediend worden. Nederlanders zijn uit de historie gewend om een radio of autoradio vastgeroest te laten op 1 zender. En daar willen ze het dan mee doen. Dus dan moet je ook doen wat ze verwachten. Maar je ontkomt er niet aan om iets te vernauwen, iets te versmallen. Narrowcasting is de term tegenwoordig in Radioland. Geen broadcasting, maar narrowcasting. En dat doen al die stations al aan. En dat breidt zich alleen maar uit als er straks meer ruimte in de ether komt, als er meer radiostations, meer initiatieven ontplooid worden. Denk ik dat je inderdaad gewoon in Nederland misschien wel 60 of 70 radiostations kunt ontvangen. Ik blijf zeggen als consument dat ik dat toejuich, omdat je steeds meer van je gading vindt op de radio. En wat de zakelijke kant betreft zal de praktijk
moeten uitwijzen waar de grens ligt hoeveel radiostations een land als Nederland kan handelen. Maar ik denk dat het einde nog niet in zicht is. Ik denk dat er sterke overblijven, nou dat kristalliseert zich nu wel zo'n beetje uit. En wat denk ik naast de commerciële radiostations zoals Noordzee, 538 Sky, ook heel belangrijk is de regionale radio. En als je dan kijkt wat er internationaal gebeurt. Het nationale radio, dat is met een heel weinig landen is dat zo. Radio is voornamelijk lokaal. En eigenlijk hoe lokaler, hoe leuker. De ontwikkeling die we in Nederland absoluut ook nog gaan krijgen. Stations ontplooien allerlei initiatieven met het oog op de toekomst. Radio Noordzee Nationaal met een nieuw station op de kabel. Naast Radio Noordzee Nationaal komt er nog een station, Radio Hollandschool, dus Noordzee krijgt een zusje. Het wordt een kabelstation, puur 100% Nederlandstalig. Met echt gezellige feesthits. De bedoeling is dat mensen dat zeg maar als een soort Sky Radio in de kroeg, in het café, 's avonds aan gaan zetten. En ik geloof daar heel sterk in. De formule van Sky Radio, middle of the road muziek met alleen maar nieuwslezers en geen DJ's, slaat aan. Het station exporteert de succesformule nu ook. Ik ben ervan overtuigd dat het niet alleen in Nederland kan, dat het in alle andere landen ter wereld, misschien het ene land wat meer dan het andere, maar dat er overal wel behoefte aan dit soort radio bestaat. Nou, we zijn nu onlangs zijn we in Zweden begonnen met Sky Radio. Sky Radio 107.5 heet het dan in Stockholm, op z'n Zweeds. Hetzelfde jinglepakket, maar dan Sky Radio en dan Etje, Putje, Quitty, Fiem. En binnenkort zullen we in nog 2 landen gaan beginnen. En dat is nog maar het begin van het eind van de Sky's Limit. Kink FM is een echt voorbeeld van een doelgroepzender, zoals je die ook in Amerika vindt. Daar heet het dan College Radio. Kink FM is een station dat zich richt op mensen die meer dan gemiddeld geïnteresseerd zijn in popmuziek. Mensen die naar popfestivals gaan, zoals Lowlands en Pinkpop en Dynamo, Open Air Festival. Mensen die regelmatig cd's kopen. Het blijkt nu ook, dat is nooit het doel geweest, want die RTL 5 val ben ik niet geloven, maar dat we ook ons blijkbaar richten op mensen die middelbaar tot hoger opgeleid zijn. En Radio 10 vindt dat er nog mogelijkheden zijn voor een nieuwszender. De strategie hier is om in principe natuurlijk toch meer radiostations nog te ontwikkelen. En nou ja, het bekende, de eerste die natuurlijk opkomt bij elke radiomaker in Nederland is dat er tijd wordt voor nog een nieuwsstation. Oké, maar dat nieuwsstation zal dan echt ook een goede frequentie moeten hebben. The sound of radio. Zet je schrap, want hij is terug in de top 40. Het heeft even geduurd. Wie had dat ooit verwacht? Frank Sinatra en Love and Marriage. Nummer 37. Een aantal discjockeys van 538, die zijn ook te zien als VJ op de Music Factory. Omdat de Music Factory is natuurlijk toch een klein beetje radio op televisie. Er is een liedje van de Buggles, dat heet Video Killed the Radio Stars. Nou, dat zou je op dit moment heel mooi kunnen draaien, want dat is wel een beetje zo. En niet iedereen kan zomaar op televisie. Wat denkt u wel? Nee, dat kan niet zomaar. Daar moet je veel ervaring voor hebben. Zo. U helpt bijvoorbeeld die Peter Theekamp. Ik ben het, ja, helemaal, ik heb hem wel eens vastgehouden, mijn held. Oh, echt waar? Dat geloof ik bijna niet. Nou, weet je, als we allemaal van dat soort knappers op de tv gooien, dan kunnen ze bij de radio gewoon wel vergeten. Oh, ik heb hier een voorbeeld. Daar staat hij. We hebben nu een live verbinding met hem. Hij staat al te wachten en ik presenteer nu heel graag Peter Theekamp. Wat ziet er leuk uit? Ja, de logische stap zou je bijna zeggen na radio en televisie. Zo wordt het vaak gezegd. Ik vind dat niet waar. Ik vind het niet terecht ook, want het zijn gewoon 2 hele verschillende media. Radio is iets totaal anders dan televisie. Radio maak je alleen of met een heel klein team. Televisie heb je een cameraman voor nodig. Dan zit hier helemaal vol. Dat kunnen mensen niet zien, maar er kan nauwelijks meer iets bij. En ja, dat kun je niet met elkaar vergelijken. Maar ik denk dat dat te maken heeft met een persoonlijke carrièreplanning van mensen. Mensen met radioervaring hebben dan per definitie een voorsprong, omdat ze gewend zijn als presentator, ook al is dat op radio, de locomotief te zijn. Nou ja, in wezen is het natuurlijk, het is een iets ander vak, maar er zijn natuurlijk ook veel dingen die met elkaar te maken hebben. Er komen natuurlijk wel andere elementen bij op televisie, maar een goede radioman is dichter bij een goede televisiepresentator zijn dan iemand die uit het theater komt bijvoorbeeld. Ik denk voor muziekprogramma's zijn DJ's perfect.
ja, die stralen het uit om ook een beetje inderdaad zich ja, met die muziek verbonden te voelen. En dat is alleen maar goed voor zo'n programma natuurlijk. Hi, dit is Countdown. Dat betekent 40 minuten clips en heel veel artiesten live in de Countdown studio. Can you marry me? Oh God, no. Juliet, let down your hair, so I might climb thy golden stair. Would you marry me then? I wouldn't try this because this is a wig, Adam. You try to climb on this, it will come off. Ich willen Sie heiraten? Nee. Het nummer heet Danger en dus even iets anders als gisteravond op tv, hè? Ja, ik ook van ja, oké. Het programma is al afgelopen. Nou, dan ga ik maar. Ik heb altijd een hekel gehad aan televisie maken. Ik hou er niet van, ik vind mezelf er niet voor geschikt. Ik word er zeer nerveus van. Verder heb ik natuurlijk wel wat showbiz nieuws. De leadzanger van Red Hot Chili Peppers, Anthony Kiedis, is redelijk gewond geraakt. Niet bij rellen, maar hij heeft een fietsongeluk gehad. Radio is iets, al heb je geen armen, geen benen, geen kop. Als je maar stemgeluid kan produceren, dan kan je een radioprogramma maken. En je kan je veel beter aanpassen op de tijd. Het gebeurt rechtstreeks. Je bent je eigen regisseur, je eigen producent, je eigen presentator. Het zit allemaal in één. Het is een veel grotere uitdaging dan televisie. Televisie is altijd wachten en een hoop make-up op je bek. Maar ja, wie ben ik? Ik ben Adam Curry en ik zie jullie volgende week hier in Countdown vanuit New York. Dus radio vind ik leuker als ik zou moeten kiezen. Maar je kan met televisie veel meer geld verdienen. En dat is toch wel een heel belangrijke factor voor mij geweest. Goedenavond, hartelijk welkom. Dit is de eerste aflevering van de Nederlandse Top 40 op televisie. Met vandaag 6 nieuwe binnenkomers, 8 stippen en 6 superstippen. Die zaken gaan we allemaal doornemen tot aan een nieuwe nummer 1 vandaag. We beginnen met het eerste overzicht en dat loopt van 40 tot en met 31. Nou, als discjockeys graag op de televisie willen, en ze kunnen dat aardig, wat zou er ook tegen zijn? Je ziet voetballers ook veel op televisie, of oud-voetballers. Dus daar heb ik niks op tegen. Iedereen die talent heeft in een bepaalde richting en die wat kan, die mag wat mij betreft alles doen. Kijk, op het moment dat het voorwaardelijk wordt voor een discjockey dat hij ook op tv kan, is het dood, is het kapot. Er moeten natuurlijk gruwelijke lillekers blijven die wel hele leuke programma's maken. De klacht van de discjockeys op dit moment is van, we worden toch nooit zo beroemd als jullie. Dan was het zo, als je inderdaad 1 uurtje in de week op Radio 3 of op Hilversum 3 zat te kwelen, dan was je beroemd. En als je nou ook nog eens een keer af en toe je gezicht in een televisieprogramma liet zien, dan was je ook beroemd. Ik heb ook wel eens mensen horen roepen van ja, die Ruud de Wild, hè, moet dat nou op tv? We proberen dat wel een beetje op te vangen door inderdaad een aantal discjockeys van 538. Die zijn ook te zien als VJ op de Music Factory. Omdat de Music Factory is natuurlijk toch een klein beetje radio op televisie. Hello, this is Radio 2. And I'm about to play some hits for all you fellows and ladies and gentlemen out there. Now, who is my next caller? Yeah, I was talking. Hello. Kijk, de Music Factory, dat is radio met plaatjes. Dat is natuurlijk muziek en daar zitten VJ's tussen. Dat is in feite hetzelfde als discjockeys. Gewoon een beetje clipjes aan elkaar praten. Het is niet zo leuk. Radio is leuk omdat het live is. En je draait een liedje en je bent in de sfeer van dat liedje en in de sfeer van het moment, omdat het allemaal nu gebeurt. Dus je zit ook heel erg in wat je maakt. Ik zou willen dat je televisie op dezelfde wijze kon maken als radio. Helaas is dat technisch niet mogelijk. Televisie is vaak alleen de presentatie opnemen. Hallo, dit was deze clip, dat is die clip en je gaat door. Zonder dat je überhaupt de muziek van die clip hoort, dat je die clip ziet op dat moment. Dus je moet heel goed nadenken ook. Van, oh ja, hoe zag die clip eruit? Dat ik er niet heel gek achteraan kom of er naartoe ga. Together Again van Janet Jackson. En Janet komt uit een hele muzikale familie, dat zal ze ondertussen duidelijk zijn. De televisie is vaak ingeblikt. Dus wij proberen zoveel mogelijk live te doen. Dat is ook weer een financiële zaak. En we proberen de VJ's ook hun eigen platen bijvoorbeeld weg te laten starten. Een discjockey die is volledig zelfsupporting, die doet dat ook allemaal zelf en daarom zit het ook allemaal mooi en strak in elkaar. Bij televisie zijn er altijd meer mensen bij betrokken. We hebben al een systeem waarbij een VJ door op een knopje te drukken zelf kan bepalen wanneer de clip start. Live
continu clipjes achter elkaar. We doen s'avonds natuurlijk live programma's in Music Factory. Dan is het heel leuk. Dan is het eigenlijk radio op televisie. Dat is wel heel leuk. Kun je met mensen aan de telefoon praten. Je kan allerlei dingen bespreken die vandaag gebeuren of net gebeurd zijn. Dan is het wel heel leuk. The sound of radio. Het voordeel wat radio heeft boven televisie is dat je niet naar de smink hoeft. Dat is niet zo leuk omdat Carrie er nou bij zit, maar je kan gewoon lekker in een... Ik scheer me ook niet op zondagmorgen. En het is zo lekker, want bij televisie word je wel eens moe van al die verkledingen en zit je haar goed en weet ik veel. Je kunt wel eens iemand aan de telefoon hebben en dan denk je, jeetje, wat een stem. En dan zie je hem in het echt en dan denk je, jeetje, wat een uiterlijk. Maar dan in negatieve zin. Het medium radio is hetzelfde wat een boek heeft ten opzichte van een speelfilm. Een boek maak je je eigen wereld. Je ziet je eigen beelden. Je verzint erbij, je fantasie wordt geprikkeld. De radio maakt je een illusie. Ja, en dan, ik kan me voorstellen, als je dan fan bent van het programma en je denkt van, je hebt je een voorstelling gemaakt van die jongen die ziet er macho uit en dat is een gigantisch feest daar in die studio. En je ziet dat op televisie. Is dat alles? Dat is denk ik hetzelfde voordeel wat het heeft ten opzichte van televisie. Dat het nog ruimte overlaat om het zelf te beleven op jouw manier. De magie verdwijnt wel een beetje op het moment dat je het gezicht van een DJ gezien hebt. Want bij een stem kun je, ook nog geldt voor dames zowel als voor heren, kun je een bepaalde voorstelling maken. En discjockeys is niet het knapste ras wat er is. Een enkele uitzondering misschien dagen later. Maar eigenlijk moet een discjockey altijd in het anonieme blijven. Dus hij heeft meer kracht. Ik denk dat de radio een zeer grote toekomst heeft. Zeer grote toekomst heeft. Het is een wereldmedium, het is een fantastisch medium. Je kunt erbij schilderen, je kunt er allerlei leuke dingen bij doen bij radio. Je kunt het lekker in de auto doen, dan kun je de televisie helemaal niet, daar moet je voor gaan zitten. Dat is dus leuk. Die competitie om toch te winnen, het is een groot spel natuurlijk. Dat vind ik eigenlijk een enorme uitdaging, iedere dag weer. Want mensen vragen ook wel eens, wil je niet een keertje mee stoppen na 20 jaar, 30 jaar? Want we doen het bijna 30 jaar. Nee, fantastisch. Iedere keer weer die uitdaging. En de lol. Ik vind dat ik de leukste baan van de hele wereld heb. Ik hoop dat ik mijn leven lang radio kan blijven doen. Totdat ik omval. Maar toch blijft het leuk radio. En blijf ik leuke herinneringen hebben als ik in mijn bed lag. Met zo'n heel klein Japans radiootje met zo'n ding in je oor. Dat je in je ene oor hoorde je Radio Luxemburg met I Want Them van de Beatles. En in het andere oor kon je je moeder de trap op horen komen. En ja, dat is toch een van de mooiste uitvindingen van deze eeuw. Er is voorbij. Voorbij zijn die mooie minuten. De passie, het vuur, de verhalen en de anekdotes. De radiomakers van het eerste uur. De stemmen verstommen. Wat rest is de stilte en het verlangen naar meer.